Welkom bij alweer een nieuwe aflevering. Ik ben Tristan. En ik ben Pip. En dit is de Hoeksysteem TV. Vrijdag 24 april was het jaarlijkse eindexamengala. Dit was een superleuk feest met muziek door DJ Jimmy op de Smaragd 1 die vertrok vanuit Albeierland. Kijk naar ons kanaal voor een uitgebreide verslag van deze spetterende avond. Donderdag 9 en vrijdag 10 april vond Day for Change weer plaats. En ditmaal deed heel VWO 3 eraan mee. Met dit project leren jongeren ondernemen met hun eigen microkrediet. Dit startkapitaal wordt beschikbaar gesteld door Day for Change. Hierdoor leren de jongeren hun eigen bedrijfje opzetten en ook echt geld gaan verdienen. De winst gaat naar alle goede doelen. Leerlingen van het Hofplein Theater en twee leerlingen van het Hoeks Lyceum, Indy Kruithof en Aisha Roofs, speelde op 22 en 23 april mee in het theaterstuk YOLO. Deze werd opgevoerd in de gymzaal van het Hoeks Lyceum. Ja, wij hebben ze gesproken. Kijk mee. Hoi, bedankt voor het interview. En wie zijn jullie? Ik ben Indy Kruithof. En ik ben Aisha. En in welke klas zitten jullie? Ik zit in M2C. MH2A. En wat hebben jullie precies gedaan? Wij deden mee aan het theaterstuk YOLO en dat gaat over gymles en dat vonden wij heel erg leuk. Nou, is het nog van een bepaalde organisator? Van Hofplein Theater, gewoon Rotterdam. Oké. Hoe vonden jullie het om mee te doen? Heel erg leuk en ook wel heel vermoeiend, maar wel heel erg leuk. En wat was jullie rol? Nou, we hebben eigenlijk niet echt een rol. Het is eerder dat je bent gewoon jezelf. En nou ja, ik was dan precies degene die dan gym niet zo leuk vindt en die altijd een verliezer is. Oké, en jij?
Nou, ik had ook niet echt een rol. Ik was zeg maar een beetje de nerdo kant, zeg maar. En niet bij de popiopie, zeg maar. Nou, het gaat uitstekend. Justin moet laatst nakomen bij meneer Wirt, omdat hij Justin de mogelijkheid wil geven om door te stromen naar het Marnix Gymnasium. Hoe vond je het om voor leerlingen op te treden van je eigen school? Ik vond het heel spannend en ook wel leuk, want je weet niet wat de reactie is, maar gelukkig was de reactie wel leuk. En ik vond het heel spannend, want ja, je kent ze natuurlijk niet goed, maar ik vond het wel heel erg leuk om te doen. Oké, dankjewel. Kort nieuws! De zeer korte verhalenwedstrijd is dit jaar gewonnen door Noor van der Wal uit G2A met haar verhaal Smokings. Ze kreeg een hoofdprijs van €50 uitgereikt door rector mevrouw Valkenborg. Daarnaast ontving ze van boekenhandel Boekenplus 3 gesigneerde boeken en kreeg ze ook nog een boekenbon. Dat zijn veel boeken. April stond weer bomvol met buitenlandse reizen. Voor foto's van deze buitenlandse reizen verwijzen jullie graag door naar de Facebookpagina van het Hoeks Lyceum. Het adres daarvan staat hierboven. Door het vertrek van een aantal examenkandidaten, waaronder ik, zijn we op zoek naar nieuwe, gemotiveerde leden om ons team te versterken. We zijn vooral ook op zoek naar mensen die willen interviewen of presenteren. Maar natuurlijk ook cameramannen of cameravrouwen. En montagemensen. Daarom zoeken we natuurlijk ook iemand die wil gaan presenteren met Tristan. Onlangs vond in de aula van onze school de finale plaats van de profielwerkstukkenwedstrijd. 3 HAVO en 3 VWO eindexamenkandidaten streden om de hoogste eer tijdens deze wedstrijd. Als winnaar wees de jury Sascha van der Ven aan met haar presentatie Is wifi-straling gevaarlijk? En Florine Schipper met haar presentatie over dyslexie. De beide winnaars ontvingen een geen gering bedrag. Ze ontvingen namelijk een cheque van €250. Van 2 tot en met 24 april was de expeditie Vriend en Vijand op onze school. Alle leerlingen deden eraan mee, behalve de eindexamenkandidaten. Zij gingen in de 5 confrontatiecontainers op expeditie. Ja, en op vrijdag 10 april heeft MA1A ervoor gezorgd dat er meer dan 10.000 deelnemers meededen aan deze expeditie. En zij werden daarvoor in het zonnetje gezet met een lekker stukje taart. Een aantal dagen hebben oud-leerlingen van onze school Bram Kerstens en Jeremy de Geus lessen gegeven over DJ'en. Leerlingen mochten daar zelf ervaren hoe het was om een keer achter de draaitafel te staan. En ook leerden ze hoe ze dan de software moesten gebruiken. Tristan. En ik ben Pip. En dit was het Hoeks Lyceum TV. Kan ook.